De intro in het tweede deel van het orkest is zo vreselijk mooi. En ik denk dat je soms als solist wel eens vergeet te genieten van de muziek, omdat je te geconcentreerd bent of te druk bezig om alle virtuose dingen goed te spelen. Maar dit is een van de weinige stukjes waarbij het eigenlijk onmogelijk is om niet te genieten.